De cast van The Passion 2020 is bekend. Johnny de Mol als de verteller. Dit is het verhaal van de laatste uren van Jezus. Treintje Oosterhuis als Maria. Wat gaan jullie doen met mijn zoon? Tim Akkerman als Jezus. Vader, alsjeblieft, laat me niet alleen. Jan Kooijman als Petrus. Heer, ik laat u niet in de steek. Roué Verveer als Pilatus. Jezus, die man die alleen voor opschudding zorgt? Soy Kroon als Judas. Het is net of ik tegen een muur praat, je maakt me kapot. En Bert van Leeuwen als de verslaggever. Wat betekent dit verhaal voor jou? Het muzikale paasevenement van het jaar. The Passion 2020, live vanuit Roermond. Donderdag 9 april op NPO 1, NPO Start en NPO Radio 2.